We hebben hier in Loods hierachter 48 dino's te staan. En die worden geveild. Jude Sjudij en morgen in de veiling wordt. Het is een online veiling. Dat klinkt ik niet helemaal fit, wel? Hij is een beetje ziek, maar het komt allemaal wel goed. Ja. Een licht griepje wat er in de lood op die had, meer net. Het ben een oergeloeren, hè. Ze ziek in mijn voorhoofd, ja, en ik ken ze net, dus ik ben oorgeloeren op die gebroeken. Ja. Je bent er wel verstoord van, jij gewoon. Ja, als je een paar maanden in deze ding zit, ja, dan weet je wel een beetje mij, hè. Hallo. Hallo. Staat er wat leuks tussen? Ja, er staan zeker mooie tussen. Ja. Ik blijf de T-Rex zelf geweldig vinden. Ankylosaurus. Je hebt de Ankylosaurus, ja. De wat voor saurus? Ankylosaurus. Saurus. Dat is die met die grote knots. Kijk, zie je dat? Die is helemaal bewapend met grote schilden en stekels. Alleen hij had niet zoveel verstand. Hij had zoveel verstand als zijn hersen waren zo groot als een pinda. Dus hij was niet heel erg slim. Maar hij is wel heel leuk. Wat kost zo'n dier? Nou, ik denk wel ongeveer 5000 euro dat je er normaal wel voor betaalt. Ja, gemiddeld? Ja. Is het mooi? Jazeker. Ja? Ja, we hebben wel echt belangstelling, ja. Maar het is even de vraag of ze wel het hele hier in de tuin kennen. Hè? Dat is even de vraag. Want Jo wilt even leuk voor in de achtertuin? Ja, nou, wij hebben een grote tuin, dus ik vind het wel leuk om iets aparts in de tuin te hebben. Want ja, dat kan veel en al, hè. Oké. Dit keer samen net World Cape, dus... Hey. En ik ben vroeger altijd al gek van dino's. Dus al voordat de hype van Jurassic Park, wie het al gek op dino's. Dus wij zijn er altijd al mee besmet geweest. Maar de ben met al het huis uit, denk ik. Of dan net? Nee, ik kan nog twee in huis. Twee in huis? Ja, dat is een goed plak nu, dus Maar we samen net voor. Maar vinden die dat nog mooi? Jazeker, ja. Maar wat ben ze dan? Ik heb hier van 33 en hier van 30 en hier van 26. Jongen. En de oudste en de jongste die ben nog in huis. De middelste eruit. En ik wil geloven dat ze natuurlijk zwaar had, dus zo'n pretpark van bouwen. Ja, het is al die goed toemuis, dat scheelt.